Jonge hutrenners vertrokken vanuit Wageningen om 160 kilometer hutrinnend autolisten richting Burgum. Ze hebben in Wageningen bij Hotel de Wereld, waar in 1944 de capitulatieteken is, het vuurmijnaam. Uiteindelijk zijn we om 12 uur in de stromende regen richting Friesland vertrokken met onze groep van 8 mensen. En wij hebben in een estafettevorm met eigenlijk 2 mensen op de fiets en dan een loper met het vuur hebben wij dat hier naar Burgum toe gebracht. En dan kan hij hier met 5 grondstijgen en dan kan de Burgum even naar het Ja, lees het maar in. Ja, lees het maar in. Kom maar in. Je hebt als thema verkeersen de verkeerde vrouwen in het verzet. En daarom vind ik het hartstikke mooi klas gedaan, maar dat ik er direct bij binnen. Want Justus Joen hebben er ook aandacht aan besteed. Hier toevallig op de begraafplaats bij het oorlogsmonument. Daar heb ik nog een kruislijn op het graf van klas gedaan, maar zou hij ter, zou mij dat deze. En daar heb ik aanjoen wat voor heldendatum zei ik die in had. En mij had nog volle meer vrouwen die in het verzet. En dat weer eigenlijk een beetje verkeerd vrouwen, die alleen nog moeten malen. De stoere piloten, de stoere militairen en zo wat in. Maar de vrouw die er net voor onderdienen. Prachtig teken van een leven voor vrijheid, rennen voor vrijheid en het belang van vrijheid. Ik ben altijd tegen geweest dat deze ploeg dat docht, want je kan het vaker nog onderstreken hoe belangrijk vrijheid is.